Baden wordt er niet alleen getraind op het veld, de spelers duiken ook vaak de gym in. Ze doen dan niet alleen cardio en krachttraining, maar krijgen ook kickbokstraining. En vooral Vito heeft regelmatig de bokshandschoenen aan. Ja, het heeft me altijd al wel gefascineerd. Ik ben een beetje een ruige jongen natuurlijk. Vroeger natuurlijk voor je vechten, of stoeien vond je natuurlijk ook heel leuk, vooral met je jongere broertje. Het zit ook wel een beetje in me. Dan is het leuk om daadwerkelijk goed te doen. Ed Groven is de personal en fysiek trainer van ADO Den Haag. Hij neemt de jongens regelmatig onder handen, al heeft hij geen voetbalachtergrond. Rest direct erbij. 1, 2, 3, 4. Goed zo. Ik ben eigenlijk vanuit mijn kickbokstijd, begin jaren 80, al ervan overtuigd. Toen was ik supporter. Dat ik voetballers fysiek en mentaal sterker zou kunnen maken door middel van kickbokstraining. Erbij. Ze hoeven niet specifiek te gaan leren kickboksen, want daar hebben voetballers niets aan. Maar wat ik ze wel probeer te leren is technieken vanuit het kickboksen. Voetballers leren om die te gebruiken tijdens een wedstrijd bijvoorbeeld. Blijf geconcentreerd, niet boos worden. Mag het veld ook niet. Oké, jammer. Goed zo. Als ik even nu oplet bij Ed bij een training, ja, dan krijg je gelijk een tik. En ik denk dat je dat in de wedstrijd ook moet doen. Een mooi voorbeeld, allerlaatste minuut of zo kan mijn directe man kan toch nog op het goal koppen afgelopen weekend. Ik had de spits de hele wedstrijd in mijn zak. Dan heb je één zo'n momentje en daar baal je dan wel enorm van. Goed zo, eens met tempo maken, hè, Vito. Goed zo. Vito is niet de enige uit de selectie die kickbokst. Er zijn ook jongens bij waarvan ik zeg van nou, die moeten er absoluut niet aan beginnen. Maar er zijn er een paar bij waarvan ik zeg van nou, als ik daar een half jaar mee aan de slag ga, dan zit er een partijtje in. Maar of ze een potje tegen Vito durven te sparren? Laat ze maar komen.